Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Valsheid in geschriften, misbruik van subsidies en het witwassen van geld. Dat heeft allemaal te maken met de zaak Girasol. 2 weken geleden werden 3 mannen en een vrouw in het kader van deze zaak aangehouden. Gisteren vond een eerste behandeling plaats. Daaruit bleek dat het Openbaar Ministerie al sinds 2015 onderzoek doet naar deze zaak en dat er voor meer dan 700.000 gulden gefraudeerd zou zijn. Het Algemeen Pensioenfonds Curaçao, APC, is sinds vorige week de nieuwe eigenaar van het Plaza Hotel. Er zijn nu vergevorderde plannen om het hotel op te knappen. Daarover worden gesprekken gevoerd met het Heritage Plaza Consortium in Nederland. Een van de leden van dit consortium is de voormalig voorzitter van werkgeversorganisatie VNO-NCW, Hans de Boer. Volgens sommige media zou hij de nieuwe eigenaar zijn van het hotel, maar het APC ontkent dat. Er wordt met hem gesproken over de ontwikkeling, maar de APC is de nieuwe eigenaar. De vereniging Bedrijfsleven Curaçao is blij dat minister-president Eugène Ruggenaat heeft gezegd dat er op dit moment geen betere deal is voor financiële hulp dan de optie die Nederland biedt. De vereniging hoopt dat er snel zal worden ingegaan op het aanbod van Nederland om meer geld te lenen onder bepaalde voorwaarden. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina heeft zich onlangs ook positiever over de plannen van Nederland uitgelaten en hoopt dat er in de plannen ook meer ruimte is voor ontwikkeling van Curaçao. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De politie heeft gisteren 3 leerlingen van scholengemeenschap Otrabanda op het schoolplein gearresteerd. Tijdens een fouillering door de politie werd een groot mes bij de jongens aangetroffen. Docenten hadden eerder op de dag opvallend gedrag bij de jongens geconstateerd en de politie gevraagd om te komen controleren. Daarop werd het mes aangetroffen. De jongens zijn meegenomen naar het politiebureau. De politie onderzoekt de zaak verder. Eerder leek het alsof er een vuurwapen in beslag zou zijn genomen bij leerlingen van scholengemeenschap Otrabanda, maar dat heeft de school ontkend. Bij verschillende snacks op Curaçao zijn gisteren coronacontroles uitgevoerd. Daarbij is onder meer gekeken naar het aantal mensen dat aanwezig is bij de snack en het volume van de muziek. En het belang is dat er voldoende aandacht wordt besteed aan sociale afstand. 3 snacks konden zich niet aan de regels houden en zijn gesloten. Volgens het multidisciplinair team zullen de komende dagen nog meer controles plaatsvinden. Voor de rest van het jaar wordt er een actief orkaanseizoen verwacht. Dat zegt de meteorologische dienst van Curaçao. Vooral voor de maand november wordt heel veel regen verwacht. Het heeft allemaal te maken met La Niña. Dat is een systeem waarbij het oppervlaktewater van de zee aan de kust van Peru opvallend kouder wordt. Dit heeft weer gevolgen voor een groot deel van de wereld, waaronder Curaçao. We zitten in de week van de Curaçao Pride en dat is onder meer te zien aan de verschillende regenboogvlaggen die op straat zijn opgehangen en bij gebouwen. Maar voor de rest zijn er weinig grote activiteiten en dat heeft allemaal te maken met de coronamaatregelen. Volgens Frank Holtslag van Curaçao Pride is dit een mooi moment voor mensen om in kleine kring te praten over onderwerpen als homo-emancipatie en te reflecteren over de strijd van de Curaçao Pride. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.